Hey, goeie. Hallo. Wat ben je man dan? Auto's beschikken? Auto's bezitten? Goed, er zijn heel veel nootjes doorheen. Vinden de meesten die in die auto's rijden dat wel goed? Daar heb ik er helemaal niks van. En dit is die maat? Hij is Engels, hij komt uit... Waar je dit kwam? Wat? Waar dit kwam van? Filipijnen. Filipijnen? Ja. En how did you end up in Oudehaske? Oh, my dad lives here. Oké. Ja. We zijn dus goede vrienden geworden. We hebben elkaar ontdekt op schoolplein. Oh, leuk. Komt in trekken aan, zeker. Nee, ik kraan. Graafmachine. Is je sterk op? Ja, dus prima. Ik wou vrouw. Ja, oké. Eén tijd in mijn kaart. Is er al eens een keer iemand boos op jullie geworden? Of, Eén keertje kwam iemand uit de auto, maar toen zijn we gewoon kaart gevlucht. En sindsdien ben je dus niet bang geworden? Nee. Maar mijn juf altijd zegt, het is doorzetten. Ah. Dus dan luister je maar naar je juf, hè? Is dat wel. Ja.